What's up, everybody? Welcome back to another Highly Combustible Reaction. We're jumping into the next one on our Simona Kleinsma journey. Lenta with the English subs. I know it means spring. I know that now. The Discord teaches me things. You understand? Get over and show Simona Kleinsma all the love in the world. Go show Axel Nightman the love for the subtitles. I definitely do appreciate it. Let's go on the journey. See what we got. Als ze 's middags thuis komt in de druilerige regen en ze laat haar fiets gewoon maar vallen in de heg. Ze smijt er boeken in een hoek, een schop er tegen. Dan weet ik al genoeg, maar ik kijk wel uit met wat ik zeg. Hij heeft het uitgemaakt, ik heb het aan zien komen. A storyteller, that's what this is. 100% you are seeing it all play out right in front of your eyes. Hij heeft het uitgemaakt, ik heb het aan zien komen. Oh, de eerste keer doet dat verschrikkelijk veel pijn. Midden in de winter, nota bene. Nu alle kleuren zijn verdwenen. Nu de zon maar niet wil schijnen. En het eeuwig donker lijkt. Als ik het kon, schoof ik de hemel voor je open. Ik floot het fluitenkruid zo uit een natte klei. Ik haalde de kou uit de lucht. Ik joeg de winter op de vlucht. Ik zette een koe in de wei. En in ene was het mei. En je verdriet was dan vergeten en voorbij. This is so beautiful. Like, if I could take away all of your pain, I would. If I could even change the seasons or... Oh, it's insane. It's super emotional. Als ik later thee wil komen brengen op de kamer, dan roept ze door de deur, ik hoef niks, laat me nou met rust. Wat vroeger met een pleister en een kus of een snoepje was verholpen, daar helpt nu geen lieve moeder meer, dat is voorlopig niet gesust. Als ik het kon, schoot ik die grijze zooi aan flarden. Ik haalde de vogels uit het zuiden voor je terug. Ik pleurde een ei in een nest. En ik zei, kom op, je doet je best maar. We moeten lente hebben en een beetje vlucht. Na elke winter is er altijd weer een lente. Het is in de eeuwigheid nog nooit anders gegaan. De eerste merel die fluit, de eerste knoppen schieten uit. En ook al geloof je me niet. Er komen zoveel nieuwe lentes, zoveel nieuwe zomers en zoveel nieuwe liefdes voor je aan. That was amazing. Seriously, a song that is a perfect song for a lot of people out there, especially those young lovers when they break up. Like, this is a perfect song about it. It really, truly is, because they always feel like it's the end of the world. I was there once myself. We were all there once. We just thought, oh my God, it's over. Like, she was the one, or he was the one, and it's just done, and now my life is over. And we're all still here. We all still made it through it, unless you're still with that person, and super, super kudos to you. It's a heartbreaking kind of story that was playing out in your mind, but at the same time, there was so much comfort there. It's going to be a healing song as well. Simona Kleinsma, definitely get over, show her all the love of the world. Go show Axel Nightman the love. Smash the like button if you liked it, the dislike button, but there's something seriously off. Like, that was just a beautiful thing through and through. Till the next one, I'm Highly Combustible. You guys be happy, healthy, safe, and let me to the moon and back, peace.